De verschillende wetenschappelijke collecties zijn aan vernieuwing toe. Dit zegt Tanya Sitaram, directeur van de bibliotheek van de Anton de Kom Universiteit Suriname. De bibliotheek viert dit jaar haar 40-jarig bestaan. Derhalve is het volgens Sitaram belangrijk stil te staan bij de geleverde diensten, waarvan enkele aan verbetering toe zijn. Als we kijken naar die studierichtingen die we op ADECUS hebben, zou het handig zijn dat er vanuit een studierichting al wordt aangegeven van dit collegejaar gaan we met zulke verplichte literatuur werken. Dan weten wij als organisatie dat we die boeken moeten aanschaffen. Dan wordt het een beetje up-to-date gehouden. En daarnaast ook aanbevolen literatuur, zoveel mogelijk recent materiaal, dat we dat blijven aankopen. Natuurlijk zijn boeken duur en ze worden niet hier in Suriname uitgegeven. Dus er zijn kosten aan verbonden. Dus misschien moeten we proberen om lid te zijn ook van internationale bibliotheken. Dat we interbibliothecaire leen hebben tussen de verschillende bibliotheken wereldwijd. Dat als een student bijvoorbeeld een boek nodig heeft dat wij niet hebben, dat dat aangevraagd kan worden, geleend kan worden. Dat die mogelijkheden gecreëerd worden, dat de student dan nog aan die latest informatie komt. Dus er moet aangekocht worden, de faculteiten moeten aangeven, maar we moeten ook zelf lid worden. De directeur merkt op dat er een structurele oplossing moet worden gezocht als het gaat om de boekeninkoop voor de bibliotheek. Er zou ook naar mogelijkheden gezocht moeten worden om uit te breiden met een tweede bibliotheek. Het is een kwalijke zaak dat we de enige zijn, maar liever één dan geen. Maar toch zouden we willen dat er nog meer wetenschappelijke bibliotheken komen en dat die collectie uitgebreid wordt. En als we de enige blijven, vooralsnog, dat die collectie inderdaad aangepast wordt, verruimd wordt en dat het up-to-date gehouden wordt. Maar ja, een tweede zou geen kwaad, een derde zou geen kwaad voor heel Suriname met verschillende districten. Zou het wel moeten kunnen dat in elk district er een wetenschappelijke bibliotheek is, zodat de studenten van een bepaalde district niet speciaal naar de ADECUS moeten of hoeven te komen voor hun informatie. In verband met het 40-jarig bestaan van de Universiteit Subiep wil de organisatie, naar zeggen van Sitaram, teruggeven aan de gemeenschap in de vorm van kennis. Door de verschillende lezingen die worden verzorgd, tracht ze dit doel te bereiken. Het volledig interview is morgen om 5 uur te bekijken in ons programma In Gesprek Met.